Dag. Nee, record jij. December wil ek 'n week gaan kuier. Oei, ik moet er voor mijn leven. En moet er ook een keer. Oh no! Ja, maar die ander swart. Dag moet ik. Nee. Oh shit. Mijn joh. Ik moet er ons. Je kijkt af. Je broek valt af in je kop. Oh, dit wordt het. Goed.